Kin ONS op een ijstuntertje in een grutmacht uit Spakenburg. Geen spektakel bij 100 kilometer skielerien. Maar wel spektakel troef op concours Hippiek Droegeham. Dit is de sport van maandag 9 september. Goeien en welkom bij Boppenslag. Us Derek kwam sneu voor de tweede keer uit op een koers op Wolvergeer. Hij kwam revancheren voor zijn galop bij zijn debuut, Josjogge Dadelijks. En treien sterke malje gingen de street met corona. Ik daarover een reportage. Eerst voetbal. In de topklasse zwargen ONS-snits verliezen weken voor een stunt troch het Grutte IJsselmeervogels te verslaan. Het budgette de eerste 3 punten en boven dat een mooie opstekker voor de ploeg van Bert Hollander. Sneun troffen de snitsers die oren grutmacht uit hetzelfde dorp, Spakenburg. De vraag is of de oerwinning op IJsselmeervogels een tafvalstreffer weer of dat ONS voor eerst goed meedwaan kan in de topklasse. Qua begrutting is ONS op voorhand geen partij van Spakenburg. De Blauwen zat de bijnaam van Spakenburg is joegen tonnen onspielers uit om boppen in de topklasse mee te draaien. Maar daar is ons begin niet van te merken. Sterker nog, ONS wordt het eerst gevaarlijk via Jurjen Bos. En het is 1-0 na 4 minuten spelen. Een knappe actie van de spits van ONS. Het schot is net hut, maar keeper Barry Dieterweg krijgt de hand er net goed achter. En na 4 minuten staat het 1-0 voor ONS. En Spakenburg gaat dan dadelijk op jacht naar de liekmakker. En krijgt een hoekskop. Die komt scherp voor de goal en wordt dan inkopt door Edwin Dekkers, de verdediger die het maar naar voren kwam is. Vrijtrap wordt rap naam naar Amart Giu. Bal dan naar Pinarci aan de boetekant. Op de randen van het strafschopgebied zit nog Amart Giu en die helpt uit. Maar een prima redding van Ivan Landlust. Zat trunt Spakenburg aan. Dekkers. Vindt buitenhuis in het strafschopgebied. Bal komt uit bij Maurice van der Wild, maar het schot. Maar gaat rjocht op Ivan Landlust aan. Kees Tol. Oudspits van Cambuur. Komt maar de facet, we eruit halen, toch Chris de Wacht. En als het dan rap gaat, kan ONS oernemen, maar Martijn Rozenburg. Die vindt in de jipte Jurjen Bos, al eerst dat is de bedoeling. En dan de verkeerde vromspeelbal van Nick Ripson. Kans van Jurjen Bos, maar Barry Dieterweg, hij is krekt op het tijd om de spits van ONS van scoren na te houden. Het bloedt 0-1. Knappe actie van Dekkers om Rozenburg heen. Vindt Nick Tol. En dan komt de bal uit bij Roy de Ruiter, die invaller. Maar weer een knappe redding van Ivan Landlust. Goeie kans voor de Ruiter. Knappe actie van González om Rico Wolven heen. En dan heb ik de goede opening. Aan de linkerkant van het veld, daar zit Rozenburg. Mooie beweging. De paas dan op header. Ek een mooie beweging. En dan 1-9 met Dieterweg. Maar de keeper krijgt er uiteindelijk nog een voetje tussen. De kans voor ONS om op 0-2 te komen. Amart Giel. Onvallende brutsen van Spakenburg. En ONS kan verder, maar Rozenburg op Van der Heijden. In één keer de jip 10. Daar zit Tjisse Kerkstra in de ploegkamp van Jurjen Bos. Kerkstra sterk, neemt hem mooi. En dan Dieterweg nog, maar die zit weer in het paad. En zal lid ONS naai om het 0-2 van te maken. Michael Lanting namens Spakenburg. Zie ik het onval nog maar een keer. Bal naar Roy de Ruiter. Voor de goal zit Kees Tol, de topscutter van Vlinier van de topklasse. Die krijgt de bal ek, maar krijgt de Holle net goed in de bal. Van der Heijden. Paas richting Kamstra en Rozenburg, maar Pinarci zit ertussen en maakt er een hoekskop van. Nog 4 minuten en ONS nog altijd op een 1-0 vastsprong. Hoekskop van Rozenburg. Kerkstra verlengt, er zit Van der Heijden mooi de 2-0. En dan is het oer uit en dien. ONS Snits pakt zijn tweede oerwinning in de topklasse. Vlienenwieke scoorde Van der Heijden ekkeltje in IJsselmeervogels. En hij docht het nou weer op een wichtig moment, 4 minuten voor tijd. Controleert de bal en zit hem hut achter Dieterweg. ONS Snits wint met 2-0 van Spakenburg. Mooi begin hè, van de topklasse. Ja, absoluut. We hebben aan het begin van het seizoen zijn van nou, we stappen er maar zonder verwachtingen in en we willen graag handhaven. En het is wel mooi dat binnen 3 wedstrijden 6 punten heeft. En we hebben een heel zware loting staat iedereen.
Ja, de Sjestek Spakenburg die had 0 uur rijden, dus ja, wat is een zwier begin. Je ziet het goed en ze doen 200% hun best. Nou, en als je dat door, als je 200% je best door en je doet machinaal en met de bank en met de supporters en met alles steeds maar. Ja, dan is het moeilijk van je te winnen. En dat heb ik altijd zo. En dan als je er bovenop zit, dan is het moeilijk van je te winnen. Er staan dan in de topklasse Kozakkenboys en Scheveningen gaan onder de leiding, met 9 punten nu 3 wedstrijden. ONS stiet nu op een deelt zegde plak te geren met Excelsior 31. Ze hebben beide 6 punten. Takom weekend speelt de ONS thuis in Rijnsburgse boys en dat is de nummer 13. De 26e editie van het Iepen NK Skileriën in Haarlem weer een van maar een beetje spektakel. De Rijns zorgen ervoor dat het spek glad was en ontsnappings haast net mogelijk winnen. De spanning kreeg dan ik pas op een eind zien beslag. Wolvergeester Crispijn Ariens waard verleden week wereldkampioen marathon en stapte vreed in het Houwelijksbootje om het daar letter in Haarlem onder start te staan. Ja, maar dit is een hele belangrijke wedstrijd en het komt niet zo vaak voor dat Haarlem na het WK is. Nou ja, dan, nu kan ik hem een keer rijden en dan wil ik hem ook rijden. Dus we gaan ervoor. Ga je hem serieus rijden? Tuurlijk. We zijn niet, dus dan moeten we ook serieus rijden. Nou, je maakt natuurlijk een geweldig seizoen hoor. Nederlandse titel, Europese titels, WK-titel marathon. Ja, super. Ik kan niet beter, dus vandaag is gewoon 100 kilometer genieten denk ik. Jonken Ariens is er nog een ploeggenoot die al een perische zin zet had op de winst in Haarlem. Namelijk Dirk Fabriek uit Houwerwijk. Je staat nog volle meer man die heel graag willen en je moet hun eerst maar even verslaan. Hij heeft nou wat op een fiets zitten, is dat een nadeel? Nee, absoluut niet. Ik heb gewoon het traint op fiets en daarnaast natuurlijk ook wat traint op skilers. Dus absoluut geen nadeel. Omstandigheden? Ja, het liep je redelijk makkelijk, maar halve meer nooit makkelijk. Dus ja, het zal zwaar worden. Een goede 30 A-rieders geren dan van start. Liekers veteranen, beloftes, dames en recreanten. Voor de A-rieders 100 kilometer. 3 keer een rondje van 30 en dan 7 keer 100 kilometer in Haarlem. Maar nummer 5 is zijn wereldkampioenstricot Crispijn Ariens. In de reg van Ingmar Berga. Liekers Dirk Fabriek al zei Haarlem is niet makkelijk. En dat zo blikken van. Al redelijk gauw begon het terrein en waard het schippenglad. Daardoor konden er geen demarages plak vinden. Het was te gevaarlijk. Zo nou en dan weer een lietse afsplitsing. Maar de voorsprong waard niet groter als 50 tot 100 meter. En zo bleef het hele peloton van A en B-rieders bij elkaar. Vooral op de klinkers wie het schippenglad en moest er behoorlijk manoeuvreren worden. En dan is de gongel volslijn uit. Zowel B-rieders als A-rieders kunnen het alle keer makkelijk volgen. Het tempo luidt net heeg. Hier de Crispijn Ariens mooi Bob de Vries. En Dirk Fabriek mooi nummer 90. En dan, dat is nog een ongeval. Het is Bob de Vries die het beziekt. Hij krijgt een 30-tal meters. Maar op het droegere asfalt kan het door een ex-scrap zetten en wordt de achtervolging inzetten. En dan krijgt het Bob de Vries zelfskip van nog een man. Het is Jan van Loon uit Lelystad. Maar het verschil mooi het peloton stelt het al te volle voor. Op zijn meest 100 meter. En het peloton strikt dan ook weer op de beide Kaprinners-del. Zelfs waar de hinders wie het glad. De kilometers beginnen dan haar een tal te eersken. 14 man zet het terug. Mooi daarbij. Bob de Vries, Crispijn Ariens, Ingmar Berga, Gary Hekman, Wim Dillon, Gerwin Smit, Willem Hut, Dirk Fabriek, Erwin Meesu, Sjaak Skipper, Rick Smit en Robert Post. En dan een valpartij. En daarvoor is de winnaar van de laatste 2 edities, Christijn Groeneveld, het slachtoffer. Hij kan een goede klassering vieren. En dan ben we waarom in Haarlem. De man ging de laatste ronde van 100 kilometer in. Zowel Crispijn Ariens als Dirk Fabriek binnen nog in kansrijke positie. De sprint wordt dan ongelutsen. En het is de beer uit Gramsbergen, Gary Hekman. Die het liekers in 2010 het NK op zijn naam schreeuwt. Tweede wordt Ingmar Berga en derde de wereldkampioen Crispijn Ariens. Dirk Fabriek reed het weer net en wat zonde.
Ja, je mat ermee aan. Zo, hij gewoon in de finale zitten we met de trein erbij. En dan ga je om en om om zelf te winnen of om Chris Pijn op een goede plek te zetten. En uiteindelijk finish je, weet je finish. En daar kan je ontevreden over zijn. Maar goed, het oors wil het niet meer. En bij de vrouwen waart Irene Schouten uit Antiek kampioene. Droegeham wies nu het decor voor het 34e concours hippiek. Op het grote terrein onder de Hamsterpijn staan liefst 30 rubrieken op het schema, maar als hoogtepunten 2 Nederlandse kampioenschappen. Traditioneel binnen de rubrieken vult met tuurhinders, maar deze keer weer er voor het eerst ook ruimte voor springhinders. Het slotstuk, de grote prijs, waard onbedoeld extra speciaal. Al 34 jaar is de tagong op Droegeham vergees. De organisatie had dan ook altijd een soort volk. En de droegte, daar gaan ze net zo doorheen zetten. Nou, daar hebben we wat op inspelen. Dus rond Waasje hebben we de wetter op het terrein gebracht. En dat weer voldoende. En nou doet moeder natuur ook nog wat. 2 NK's in Droegeham. En de eerste is de Trojka Heknis, Lietse en Gruttemaat. Prachtige hinderkes. Die jere de pech had dat bij een van de combinaties de wijn stikken rekt. En dan reizen ze in paniek en is het een hele tour om ze weer in het gereel te krijgen. Bevestiging ohne karren, die leidt er aan. En voor deze deelnemers is het einde NK. Maar de andere combinaties die kunnen het NK vervolgen. En het is deze combinatie met Victorious Miss Lisa, headliner van de familie Zweens, die de heegste eigen smit. Zij worden hier iepen Nederlands kampioen Trojka Heknis. En dan kan het publiek hem opmeidje voor het tweede NK. Ingespannen dekhingsten Friescross. Dit is Augustinus Hoekstra met Wietse. En hij krijgt concurrentie van Age Akkema met Torben. Hier draaft Albert Minkema met Wiemer. En dit is ook een van de favorieten. Willem Wester met Maurits. En hij wordt volgen door Sibre Minkema met de Hienst Wiert. 2 hinders mij dan oorrieden. Dit is Maurits met Willem Wester. En daarachter komt Age Akkema met de Hienst Torben. Net met Tjolle, 2voudig Nederlands kampioen. Maar die zet die dijs op de dressuur. En hier maakt het deze bijna dus uitvjochtje. En dit wordt de nieuwe Nederlandse kampioen Maurits met Willem Wester. Dat is een machtig hinder. En de reacties van de mensen alle dat er eigenlijk super rond is. Nou ja, unanieme beslissing. Dat is helemaal mooi. Dus, beter. Ik ben zo tevreden en ik vind het geweldig waarom uit te maken. Ik had al vaak hand vroeger met Ulke. Maar dit nieuwe hinder, nou, mijn hele seizoen is in één keer goed. Maurits in 2009 alles winnaar onder het zadel in de set dressuur en nou dus deze Nederlandse titel. Maar de organisatie zit net stil en tinkt al vast vooruit. Nou, we doen nou een aantal jaren al het sterrenconcours, dus daar moet men zich voor selecteren. En de gedachte ben een beetje richting meer een showconcours van te maken. Dus wat kortere rubrieken, flitsend en wat meer shows ertussen erop. Een van de nieuwe-elementen is het barrièrespringen. De primeur op Droegeham, wat oors alleen nog maar tuigrubrieken had. En het leek het een vervolg te verdienen. Maar er is meer. De sterrubrieken leveren je alle keer een winnaar. En die maaien onder de lange lijnen zien wat ze kennen. En dat levert meer spektakel op dan voorzien we. Ja, de deelnemers die binnen zelfs net op nappers kwam. En het veld waard wieter en wieter. Dus het weer een tour om het spul in het gereel te houden. Onbedoeld extra spektakel in Droegeham. Vermakelijk, gelukkig voor Elsenien, roemt het mij een Cicero.
En de winnaar, die wie in zijn opkes, want voor hem lei de extra prijs van €1000 klaar. Een unieke wedstrijd in Huisterveen. 3 sterke Frieske Molly namen het tijdzinnen noir op. Oud-kampioen Wout Zielstra, de regerend kampioen Jan Wagenaar en de kampioen van de takkomst, Kelvin de Ruiter, ging de strijd met Noiroen. De kampioen van de takkomst is misschien wel deze Kelvin de Ruiter. Kelvin is echt een beer van een vent. Want Kelvin, hoe groot bist nou eens? Ik ben 2,2 meter. 2 meter 2 en daar hier dan zeker ook de nedige kilo's bij. 158. 158 kilo. Hoe volle stikkenbollen is er dan wel net maas? Het eerste wat ik eet, dat is om 9:30 pas. Maar dat zijn meteen 12 sneden brood. Ja. Kelvin de Ruiter is dan misschien de kampioen van de takkomst. Jan Wagenaar is op dit stuit absoluut de sterkste. 6 keer won hij al de Frieske titel. Jan zocht er een uit als een echte sterke man. Al die spieren, wat weegt dat wel net? 138 kilo. 138 kilo. Begint door de dag dan ook met 12 stikkenbollen. Ik heb 12 steken door de hele dag, Arjen. En deze beide heren nemen het op. Tjen de man die het eens geen introductie nodig heeft. De flits van Volsgeren, Wout Zielstra. Wout had nog altijd het wereldrecord heeg gooien, maar een gewicht van maar liefst 24 kilo. En omdat oors geen in het jood, laten we dat nog maar eens een keer zien. Olve Ierlien gooide Wout Zielstra een gewicht van 24 kilo oer 4 meter zontig hinnen. En voordat we hier in Huisterveen echt losgingen, leidt Jan Wagenaar nog even uit wat nou krijgt de essentie van het speeltje is. Het is eigenlijk heel simpel. Je moet beet houden en sjouwen en drukken. Meer is het niet. De heren zetten dan uiteindelijk het eerste onderdeel, het heeggooien. 12 en een hele kilo. En waar dat dan het vaakst oer een hichte van 6 meter smieten in, is vanzelfs de winnaar. Het slagget Jan Wagenaar 2 keer. Wout Zielstra smiet de poeder met zo'n 3 keer oer die hichte hinnen. Maar de man die het vaakst in is Kelvin de Ruiter. Het slagget Kelvin 4 keer. Zo, nou die is zeker nog 4 Ja, dat voelt lekker. Even de oudjes laten zien hoe het moet. Het tweede onderdeel is dan het heltertillen. Waar kan het vaakst 110 kilo omheen tillen? Eerst met Wout Zielstra. Maar na 4 keer... Nee, Wout kan echt net meer. Ja, dat voelt mezelf ik al. 3 ik ook makkelijk en de 4e keer heb ik eens... ik denk, de conditie, dan is de conditie net... dat merk je, dat is een conditieonderdeel. Kelvin de Ruiter tilt de 110 kilo 10 keer omheen. En dan mat Jan Wagenaar. Zo, 8, jongen, 10, 11. Hij is hier makkelijk, Jan Wagenaar. Ja, maak je nou. Ja, dat is wat Jan wel leuk vindt. Ja. Ja, maar dit is echt die favoriet onderdeel, hè? Schouders is altijd goed. Ja, schouders en... Ik vind het echt heerlijk om te draaien. Ik kan nou wel, misschien nou wel draaien of jou ook ken, maar genoeg is genoeg, hè. Het laatste en tweede onderdeel moet dan de beslissing brengen. 20 meter met molkbussen rennen. En die molkbussen win 100 kilo het stik. En waar het denkt dat 200 kilo net zo heel zwier is, die maait ik even een beziekje. Zoals deze meneer. Ja meneer, jouw mooie losging hier. Ja, jouw mooi echt beziekje. Slag het. Krek net. Nee, deze meneer gaat weer waarom naar het krachthonk. Nou, de jas kan wel weer aan. De jas kan wel weer aan, ja zeker wel. Ja, maar dat ben je maar eenmaal. Maar je bent je 20 hier meer net. Maar je bent 50 hier. Dat hiek je ook wel steeds, kind. Jawel. Maar ik kwam met de krisis niet van de Groningen daar. Wout Zielstra liet zien dat hij nog altijd een oegrieselijke sterk is. Hij leidt de 20 meter aan in 19 seconden. Oh, ik ben nog sterk toch, net. Dat kan even zijn. Ik ben nog sterk toch, net. Maar ik ben net weer zo stil, Jan. Ja, die melkbussen heb ik eigenlijk het wereldrecord ik nog op. Nou, dan ben ze 174. Ik nog een 30 meter maar rond, 174 in elke hand. Dus zulke gewichten kan ik net meer verdragen. Zo simpel is. Nou, dan dat alles miseren. Maar dit kan ik dan wel makkelijk verdragen. Hier heb je essentie pine mooi. Maar hoe is het manier dan? Dat wordt er even een orenvraag. Dat is even een orenvraag. Dat kies voor gelijk aan dat het dan even minder is, ja. Maar de allersterkste in Huisterveen is deze Jan Wagenaar. Want hij wint het tweede onderdeel. Hij leidt de 20 meter aan in 14 en een hele seconde. En is mooi 4 de vlugste. Hij is al 6-voudig Fries kampioen. En nu wint Jan Wagenaar ook nog in Huisterveen. Alle sporten wil ik winnen. Dat het nou domino is of Jatzee of dit.
Ja, dat kan ze thuis baan, maar ik wil gewoon altijd winnen. De Olympische gedachten die doet eigenlijk net mooi. En ik ben verwacht je net oors, hè, dat wist je. Oh, is het thuis komen? Nee, je was wel een ruzie weer maar de bekerman die man is kwalen. Dat doet ze elke keer, dat is mooi. Verleden week wie het debuut van Dirk Buitenzorg op de drafbaan van Wolvergeer en dat eindigde in een galop. Maar dat dus Dirk wel goed draven kan, liet hij daarna wel zien. Voor trainer Arend tevreden reden het hinder voor de sportredactie sneu weer op te jaan voor een koers. De Grutte Unitrot koers. Hij is een beetje te heggrepen voor dus Dirk, maar wel de kans om weer meer ondervinding te krijgen. Je kan net praten, dus de waarheid komt er net uit. Nee, wij reetrieders gaan in gesprek met Is. Ja. Maar de dies praat ik net weer waarom. Verleden week ging het goed mis. Dirk ging in galop naar zo'n 50 meter. Maar nu krijgt er zijn revanche. In de Grutte Unitrot koers. Misschien wat te heggrepen, maar wel weer een mooie test. En Dirk, hij liet het de rest zelf. Dit is serie weg. Ja, hij staat er nog vlakbij. Maar die wordt wel gewoon beter in het voorrijden dan vorige week. Dus de hoop is goed gestemd. Dat jou te borgen moet. Wij kennen vanzelfs de uitspraak, maar het is in gesprek in. Maar kijk mijn hinder in gesprek. Hoe kan je nou in gesprek met een hinder? Dat kan je net met in gesprek. Dat moet je vielen. Als je erachter zit, dan viel je op een gegeven moment. Kijk, een vriend wie ik verraste het me helemaal. Want ik helemaal net verwachten wat het je ding. En, maar nu viel het er goed aan. Ja. Maar daarom kan het nou wel mislukken. Maar goed, ik ben optimistischer als vriend. Een kwestie van gevoel. En dat gevoel is goed. Dus moet het maar. Het zal hebben. Arend ziet het zijn eigen tarrieding. Alles is aan de andere kant. Arend hielendal alleenig, mooi us Dirk. En dan gaat het om. Dirk gaat goed mooi. Und de bocht. Het gaat mis. Dirk gaat weer in de galop. Wel wat letter, maar ja, galop is galop. Hij is eruit, hè? Dat is wel jammer. Wat gebeurde er? Hij sprong. Dom. Ja. Lelijk. Ja, ik ben lelijk. Ja. Ook een collega van mij die meent dat het zo best rieden kan. Riet die scharre futten rond de de eerste bocht in. Ik ga van start houden, ik lees het zware spoor. Dan zit hij aan de boetekant, ik moet steeds verder naar binnen. En ik ga mij naar binnen, maar op een gegeven moment ken ik naar binnen, want dan zit ik buiten de baan. Nou, hij mij naar binnen, want ik zit daar. Dus ik krijg mijn ziel. Als je al voorrang hebt, nou. Maar hij doet het wel. Maar ik hoor hem wel op de baan, dan stap ik bij hem op elkaar. Het laai hem net aan Dirk deze keer. Nee. Heb je vriendelijk was, dat vind je nou absoluut niet zo. Bijvoorbeeld, dit is gewoon een koersincident. Nou ja, dat kan je hebben. Ik jou hem even een klap. Doe dat maar. Dus er is niks aan het aan. Arend zei er koers er niks aan het aan. Eer me Dirk. Ontzaf hier de sport van deze man die 9 september na je weekend ben we er weer en vanzelfs alle dagen sport in uw nieuwsprogramma's op radio en televisie en op internet. Een heel mooi jongen wensen. Doeg.